Op 11 november strijden de crossers traditioneel op de jaarmarktcross in Niel om de zegen. Deze wedstrijd is een onderdeel van de Soudal Classics. Het is Wout van Aert die kleur geeft aan de eerste twee ronden van de wedstrijd. De favorieten kijken allemaal een beetje naar elkaar en zo slaagt van Aert erin om een halve minuut voorsprong te verzamelen bij het ingaan van de derde ronde. Het zijn Sven Nys en Philippe Walsleben die op zoek gaan naar van Aert. De jonge renner van Telenet Fidea blijkt een taaie brok te zijn, want Nys en Walsleben hebben het moeilijk om de kloof te verkleinen. Als kompaan heeft Sven Nys weinig aan Walsleben, want de Duitser is niet in staat om wat kopwerk voor zijn rekening te nemen. Nys beslist dan maar om Walsleben overboord te gooien en gaat solo op zoek naar Wout van Aert. Nys slaagt ook in zijn opzet en beent van Aert bij op 4 ronden van het einde. Achter het leidersduo troept alles weer samen en zo zijn ook Niels Albert en Kevin Pauwels opeens weer in beeld voor de overwinning. De achtervolgers kijken wel aan tegen een achterstand van 34 seconden. Het is mooi om te zien hoe de jonge Wout van Aert meegaat met Sven Nys. Samen bouwen ze een voorsprong uit van 1 minuut op de achtervolgende groep. Maar na driekwart cross neemt de grote motor van Nys toch de overhand en moet van Aert zijn meerdere erkennen in de wereldkampioen. Nys slaat een kloofje, maar van Aert zakt er niet volledig door en houdt de achterstand op Nys beperkt en zijn voorsprong op Rob Peters voldoende groot. Van Aert zet een grootse prestatie neer in Niel. Wie er wel volledig doorzakt is Niels Albert. Die is duidelijk niet voldoende hersteld na zijn knalprestatie in Hammezoge. Albert zal finishen als zevende op meer dan 2 minuten van de winnaar. In de slotronde blijft het toch oppassen voor Sven Nys. In een technisch lastige zone moet de wereldkampioen alle zeilen bijzetten om niet te vallen. Hij blijft ternauwernood recht en kan zo verder rijden richting een mooie overwinning. Nys komt verder niet meer in de problemen en wint zo voor de 5e keer in zijn carrière de jaarmarktcross in Niel. Revelatie Wout van Aert komt 20 seconden later bijzonder knap als tweede binnen. Rob Peters vervolledigt het podium met een derde plaats.